De operatie was nodig om een vochtophoping te verwijderen die tegen een ader aandrukte, waardoor de bloedcirculatie werd bemoeilijkt. En die ingreep is gedeeltelijk gelukt. Nog eens opereren? Nee, dat is helaas te riskant. We moeten hopen dat de druk spontaan afneemt. Feit is dat coma onomkeerbaar is. Door het afknellen hebben de hersenen te weinig zuurstof gekregen. Wie zegt er dat dat Sepp is? Wie zegt dat jij die foto's juist interpreteert? Ik wil nieuwe foto's. En ik wil een tweede opinie. Da-da-da-da-da.